Hallo meneer, mag ik u wat vragen? Ja hoor. Ja, u ziet een beetje uit als een kampeerder. Ik ben dakloos. Sorry? Ik ben dakloos. Of bent u dakloos? Ja. U moet noodgedwongen kamperen. Min of meer, ja. Door bizarre omstandigheden ben ik mijn huis uitgezet. Oh, bizarre omstandigheden, hoezo dan? Nou, gewoon op een onrechtvaardige manier. Ik heb eerst 3 keer gedwongen moeten verhuizen zonder schadevergoeding gekregen te hebben. Nee. En toen heb ik op een gegeven moment gezegd van het is bij wet geregeld, die schadeloosstelling. En ik heb het nog niet gekregen, dus toen heb ik gezegd van ik hou net zo lang de huur in totdat jullie al overstag zijn met het uitkeren van die rechtmatige schadeloosstelling. En ze hebben het geweigerd. En nu wil het zo zijn dat doordat ik de huur had opgezegd omdat ik in mijn ogen een grotere schuld open had staan aan hun kant, naar mij toe, dan mijn huurachterstand was. En dat is een vergissing geweest blijkbaar, want die 3-4 maanden huurachterstand die ik had achtergehouden, dat was voor hun meteen de aanleiding geweest om nog een keer het huis uit te zetten. Oké, maar hoe moet ik het nou voorstellen dan? U woont op straat? Ja, ik slaap in een portiek ergens hier in Leeuwarden, waar het gedoogd wordt, godzijdank. Ja. En daar lig ik relatief goed uit de wind, meestal. Ja. En vooral ook droog, en dat is het belangrijkste. Ja. En tegen kou kan ik me kleden, daar kan ik van alles tegen doen. Maar Ja. tegen vochtigheid, als alles klam en vochtig is, dat is het grootste probleem. Maar wat doet u overdag dan? Een beetje rondhangen tegen mijn zin in, want ik wil hier zo graag weg uit Leeuwarden. Ja, waar wilt u naartoe? Friesland. Uiteindelijk wil ik gewoon verhuizen naar een ander land. Het zij Noorwegen, het zij Portugal. Maar ik zit eigenlijk te twijfelen of ik wel überhaupt nog wel een huis wil. Ik denk het niet meer. Nee? Nee. Geeft te veel gedonder voor u? Nou kijk, ik heb nu 3 huisjes gehad in Friesland. En ik heb in alle 3 min of meer geïnvesteerd en nog veel meer gedaan. En door willekeur van anderen die de wet aan hun laars denken te kunnen lappen, ben ik steeds weer moeten verkassen. En daar heb ik een beetje balen van. Maar heb je Eerlijk gezegd, ik vertrouw het niet meer dat die mensen nog mij een eerlijke kans willen geven. Maar heb je ook werk dan of zo? Of doet Nou, u zoiets? Of, ik heb een bijjonguitkering en in mijn ogen heb ik dat onterecht, want het is gebaseerd op een diagnose van de GGZ toen de tijd geweest. Ja. En dat is een verkeerde diagnose geweest. Dat is een aanleiding geweest om mij 100% af te keuren bij het UWV. En ook wat het met zich meebrengt, is dat ik uit word gesloten voor reïntegratie, voor nieuw werk. Ik kan werk, ik heb werk gehad. Ik had een netto maandloon van 3000 gulden. Met laaggeschoolde arbeid, dat zijn uren die ik gemaakt heb. Dat wil je niet weten, om hier een bestaan op te bouwen, gezin te stichten. De vreugde heeft precies een half jaar geduurd. En ik ben nu al 16 jaar bezig om het onrecht wat mij is aangedaan voor de rechter te krijgen, voor een objectieve rechter. Ik mag al 16 jaar geen aangiftes doen, omdat ze bang zijn dat ze aan de pan blijven hangen. Omdat ze mij op onrechtmatige wijze, namelijk met intimidatie en bedreiging, het huis hebben uitgejaagd. waar bent u eigenlijk mee bezig nu? Want Ik ben nu een nieuwe rugzak aan het inpassen.
je hebt een nieuwe rugzak gekocht. Ja, die andere, deze is versleten. Die is na een maand al op, dus dat is echt goede geweest. Nee. Dat was een tijdelijke rugzak. En, Die is ook een grotere, zie ik. ja, deze is 44 liter. Maar wat weerhoudt u dan van om naar Portugal of naar Noorwegen te gaan? Daar kun je toch zo heen? Dat klopt, maar ik ben alles kwijtgeraakt, ook mijn financiën. En ik heb wat schulden op moeten bouwen bij mijn zorgverzekeraar. Omdat ik onterecht word gekort op een uitkering. Omdat ze volhouden dat ze nog steeds recht hebben op die achterstallige huur van de laatste woning. Oh, ja. En, Hoe houden ze dat in dan? Via een incassobureau of zo? Of, via een deurwaarder is Deurwaarder, dat. ja. En, die leggen dan beslag ook op uw rekening? ja, op Ja. mijn vakantiegeld. Ik heb godzijdank wel een toeslag aan kunnen vragen wat ze niet meteen in de slag hebben Ja, genomen. Maar hoe komt u nu aan geld dan? Nou ja, helaas heb ik een WAJong-uitkering. Maar dat gaat dan toch ook direct naar uw schuldeisers dan? Ja, dat wordt nu ook onterecht al bijna een jaar ingehouden. Ja. Maar hoe komt u, hoe kunt u dan bijvoorbeeld zo'n nieuwe rugzak kopen? Van mijn uitkering die ik nog wel overhoud. Ik word onterecht €165 gekort. En de Oké. rest krijg ik in handen. Oh, die krijgt u wel gewoon. Er is dus loonbeslag gelegd, het maximale wat ze mogen beslag leggen. En mijn vakantiegeld. Maar u kunt er niet zomaar ergens een huisje huren of zo? Of iets? Nee, want ze zeggen dat ik dus wanbetaler ben. Het staat Oh, ja. in dat je op de zwarte lijst staat. En buiten de regio is voor mij ook geen optie vanwege het feit dat ze een willekeur hanteren wat ze regiobeleid noemen. U zit gevangen in een regio wat corrupt is, wat mij niet wil laten gaan als klokkenluider en als slachtoffer die voor de rechtbank gewoon zijn gelijk krijgt vanwege het feit dat in mijn ogen ze hebben geen enkel argument voor het onrecht wat ze mij hebben aangedaan. Ze hebben mij mishandeld, ze hebben mij weerhouden om aangiftes te kunnen doen. De aangiftes die ik heb kunnen doen, die zijn gezand of verstrand in een bureaucratie, daar heb ik nooit meer wat van gehoord. U voelt zich slachtoffer? Ja, ik ben zwaar slachtoffer. Ik ben er heel erg ziek van geworden. Geestelijk ben ik helemaal doorgedraaid en het is te wijten aan de mensen die mij dit hebben aangedaan. En nog steeds zijn er mensen die denken dat ze dat straffeloos kunnen doen, ondanks dat ze toch wel mijn burgerrechten ontnomen worden. Dan hebben we meer een praktische vraag, want ik zie dat een tandenborstel hebt u daar in de tas. Ja. Hoe wast u zich dan? Ik kan gelukkig 1 keer in de week douchen en mijn was doen in de Begijnenstraat van de kerk, het aanloophuis. Oké. Oh ja. Dat kan ik dan, en als er echt heel erg nood aan een man is, dan kan ik in Sneek door de week ook bij straathoekwerkers daar terecht. Maar dat is in Sneek, dus dan moet ik een treinkaartje Maar u kunt niet ergens binnen slapen? Nee. De Sine heeft een persoonlijk issue wat mij uitslaat. Oké. Het heeft allemaal met elkaar te maken. En dus, de politie in uniform komt voorbij van wij zorgen dat je nergens meer terecht kan. En zie hier, zelfs een advocaat wil mij niet helpen. Ik moet buiten de regio in Amsterdam. En ik ga binnenkort aangifte doen bij de Rijksrecherche. Dan ga ik mijn verhaal doen. En vragen wat hun voor mij kunnen betekenen. En ik ga naar een advocaat. En als ik het voor elkaar krijg, ook nog naar de burgemeester hier. Want, De burgemeester van Leeuwarden? ja, eens kijken wat hij ervan vindt. Kijk, ik ben niet boos op de burgemeester, echt niet. Ik ben zelfs ook niet boos op de politie, want dat ben ik wel geweest. Maar dit zijn gewoon mensen die het uniform misbruikt hebben om mij dus die woning uit te zetten. Het heeft me zo kwaad gemaakt.
Dat ik echt Maar dat komt puur door schulden dat u de woning uitgezet bent? Nou nee, niet door schulden. Ik heb gewoon doelbewust, en dat heb ik ze ook mede gedaan, de huur achterhoud totdat hun overgaan op het betalen van 30.000 gulden plus 16 jaar rente. En ze ontkennen dus alles, maar ze zijn door de mand gevallen, want het is uiteindelijk wel gebleken dat ik dus wel op 3 adressen gewoond heb. Ja, en het is bij wet geregeld, die schadeloosstelling. En het heet ook gedwongen verhuisvergoeding. Ja, dat je geen spelbal wordt van de verhuurder. Dat je als behuurder een bepaalde bescherming hebt. Maar u bent op zoek naar een advocaat die u daarbij wil helpen? Ja, want België en Friesland ziet er vanaf om mij te helpen. Ja. En ja, ik word dus in een kwaad daglicht gesteld overal. Op een onterechte manier. Dus sommige dingen heb ik wel terecht aan mezelf te wijten. Oké, dan leg ik me dan ook wel bij neer. Ik ben dat betreft een fair man. Ik bedoel, ik weet mezelf ook wel best wel te straffen als ik dingen niet goed doe. En dan geef ik het ook aan van sorry, van dit is er gebeurd, van hoe kunnen we dat oplossen. Is dit nu alles wat u hebt in deze tassen? Dat is uw hele huisraad, zal ik maar zeggen? Ja, de rest was in opslag bij een boer in Heugen, maar die vond het nodig om daar een uitverkoop van mijn spullen te houden. Oh. En ik heb niks meer. De boer in Heugen heeft al uw spullen verkocht? Ja, dat was een camping en dan mocht ik het dan opslaan en zou het keurig netjes voor me op zolder zetten. Ja. Toen ik hem vroeg of ik nog een keer een tentje in de zomermaanden mocht neerzetten. Vanwege het feit dat ik misschien mijn eigen zou binden aan een partner. En het is, nou ja, was daar niet meer welkom. En toen vroeg ik om mijn spullen. En toen mocht ik niet bij mijn spullen komen. Oké. En toen ben ik later nog een keer gekomen en toen zag ik dat alles in de koeienstront stond. En toen heb ik gezegd van bekijk het maar. Stop ik me hier rijden. Nou, je tas bijna, alles is Ja, bijna weer gereed. Ik moet nog even op mijn gemak uitzoeken waar alle vakjes zitten. Ja. En hoe lang leeft u nu al zo? Op straat? Augustus 2014 ben ik daar het huis uitgezet. Oh, dus u ook al een jaar bent u dakloos? Ja, ik slaap al sindsdien buiten. Houdt u een beetje van het buitenleven? Of, Nou, ik wil geen huis meer. Dat is een ding wat zeker is. ja, maar vindt u het ook fijn om op straat te leven? Of fijn? Nou, klinkt misschien wat raar, nee, maar gewoon, het zij of een caravan, een staancaravan. Of in een goede camper. Ja, waarom woont Die zijn er al. Ja. Die zijn er al. Ik bedoel, er zijn... maar waarom woont u daar nu niet in een caravan of in een camper? Omdat ik helemaal arm ben. Ze hebben alles gesaboteerd. Ik heb van de 16 jaar dat ik hier was, heb ik er 11 jaar honger gehad. Zo erg arm gehad omdat ze alles saboteren. Ik krijg nergens een poot aan de grond. Mijn rekening van het energiebedrijf. Ik zou 200 nog wat... Dit is met een matje? Of ja, dit is een slaapmat. Slaapmat, ook wel. Dus zou ik heb nog €95 te goed. Want ze zeggen dus dat het voorschot van oktober nog betaald, dat het betaald is. Dat het dat zou zijn. Zeg maar betreft een eindafrekening en geen jaarafrekening. Maar wat doet u nu zo al overdag? Ja, ik tref u hier nu op een nou, op een beetje steen. rondhangen in coffeeshops en bibliotheken opzoeken en zo. Een beetje warm te worden. Ja, kijk, zomers is het verkeer buiten wel te doen, maar 's winters niet. En het kost handenvol geld. Ja, zeker. Ja, want U heeft geen adres bij iemand waar u binnen kunt zijn of zo? nee. Ik ben zo in de war geweest dat een netwerk opbouwen was onmogelijk. Ja. Ik heb 3 katten gehad en vonden ze van meet af aan al nodig geweest om dat
te vergiftigen. Ik heb daar duizenden en duizenden en duizenden euro's in zitten. Ik heb de man die het ze ziek maakte op heterdaad betrapt. Ik ben ermee naar de dierenarts gegaan met het spul. Hij heeft het bevestigd. Hij heeft gezegd dat ik daarvan een aangifte moest doen, dat ik de schade kon herleiden dan. En dat is nou precies wat die clowns willen, om mij kosten jagen en geen enkele aangifte waar een claim uit voortkomt. Dat wordt behandeld. Zelfs een hoofdofficier Kooistra weet mij een brief te schrijven dat mishandeling geen misdrijf zou betreffen. Dat ik moest afzien van rechtsvervolging en schadeloosstelling. En toen ben ik helemaal geflipt. En het spijt me. Ik ben hier verbaal over straat gegaan. Ik heb alles over één kam geschoren. Ik heb heel veel mensen daarmee gekwetst en het spijt me. Maar mijn boosheid maakt geen onderscheid tussen mensen die onschuldig zijn en die het wel betreffen. En het nadeel is ook dat ik krijg mijn tegenstanders niet echt te zien. Ze zijn lang. Ja, want persoonlijk het in de ogen recht in het gezicht doen ze het niet. Ze doen het op de achtergrond. En dat is zeer lastig. Ze weten dat ik ontzettend verlegen ben voor een woning of voor een plekje waar ik een deur achter me dicht kan doen. Omdat mijn therapie daarop dat vereist. Je bent nog aan een therapie? Ja, er is een therapie die mij kan helpen. En aangezien dat de mensen mij niet graag zien dat ik voet aan de grond krijg, dus saboteren ze mijn huisvesting. Hoe ziet u dat? Het gebeurt ook. Hè. Algemene opvang kan er niet in. Waarom niet? Ik voldoe aan alle normen en waarden om daar in aanmerking te komen. Nou, dit zijn de laatste... Dit zijn mijn laatste spulletjes. De laatste spulletjes, die gaan straks de tas nog in en dan... Ja, even goed nakijken of ik niet ergens wat vergeten ben. Ja. De medicijnen zitten er nog in. Oh, dat is ook belangrijk. Ja. Anders heb ik niks meer. Nou, prima. Bedankt voor uw verhaal. Ja, graag gedaan. En mijn excuses aan alle mensen. Ik weet niet of je het uitzendt of zo, maar mijn excuses aan alle mensen die ik gegriefd heb met mijn harde woorden. U hebt spijt. Daarvan wel, want het betreft mensen die geschuld hebben. En dat is een tekortkoming voor mij geweest. En daar zit ik wel mee. Maar zegt u dat nu omdat u die mensen misschien nodig hebt of zegt u dat omdat u het echt meent? Ik meen het echt. Want eigenlijk wil ik een hulp niet. Het is wel goed aangeboden, die hulp. En ik weet niet waar die hulp uit zou moeten bestaan. Het ene, als de mensen me echt willen helpen, gewoon een droge plek waar ik warm kan liggen. Nou. En de rest regel ik zelf wel. Ja. Maar u hebt nu in ieder geval een portiek waar u mag liggen dan? Ja, gelukkig wel. Okay. Het wordt gedoogd door het bedrijf zelf en door de politie. Okay. En ja, gewoon, ik was het van plan om het in de toekomst, als ik de kans zou krijgen, als alles achter de rug is, om het voor de regionale zender mijn verhaal te doen en mijn excuses aan te bieden. Als ik de kans krijg, dan zou ik het zeker doen. Okay. Nou, prima. Het zij voor Omroep GP, de zender, of het zij Omroep Friesland. Okay. Maar als ik de kans krijg, dan zou ik het zeker doen. Want ik ben zo niet, ik ben zo gemaakt. Mensen hebben mij in de war gemaakt, boos gemaakt. Dus dat is niet zoals ik ben. En mensen hebben mij van de kwaaie kant gezien. En ik hoop dat er in de toekomst niet al te lang duurt dat ze ook de goede kant van me zien. Het is al een stuk beter sinds ik die medicijnen slik. Ben ik veel rustiger geworden en die boosheid fikt mij niet meer van binnen af. Waardoor ik zo verbaal tekeer ga. En wat gaat u vanmiddag nog doen? Ik moet om 1:00 of 3 bij mijn huisarts zijn. Om even wat te bespreken en dan
van daaruit hoop ik een goede vriend te ontmoeten in een koffieshop hier verderop. En dan tot 6:00 en dan pak ik mijn spullen en dan richt ik mijn slaapplek weer in. Prima, dank u wel. Graag gedaan. Veel succes. Ja, ja. Dank u wel, tot ziens. Tot ziens.